Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 27 juni. De laatste dag van Concertatie is aangebroken. De meeste festivalgangers hebben er een paar korte en vooral warme nachten op zitten op de naastgelegen camping. Mijn luchtbed was lek, dus ik heb eigenlijk op de grond geslapen. Dus ja, het was wel warm en niet zo lekker, nee. Heb je wel een beetje kunnen slapen? Ja, vannacht wel beter dan de nacht hiervoor. Ja, het weer is dan toch wel belangrijk voor je slaap, merk ik dan wel. Ja. Daarom is het eerst tijd voor een stevig ontbijt in een geïmproviseerde ontbijtzaal. Alleen tijdens dit weekend is de schuur omgebouwd tot een boerenkasontbijt, zoals wij het wel noemen. En normaal gesproken is het een caravanstallinglood, dus er staan het vol met caravans. En nu dus vol met picknicktafels waar de gasten kunnen genieten van het buffet. Lekker kopje koffie, jus d'orange hierbij. Ja, wat heb je nog meer nodig? Nou, misschien een goede dosis energie om de dag mee door te komen, alhoewel sommigen daar wel vertrouwen in hebben. Ik heb niet zoveel gedronken gisteren, dus het valt vandaag wel mee. Niet te brak. Nee hoor, nee, ik ben sowieso niet zo vaak brak. In Zeeland krijgen 7 natuurgebieden een zone van 500 meter waarin stikstofmaatregelen zullen gelden. Dat staat in het nieuwe stikstofvoorstel van het kabinet. Boeren in die zones moeten hun veestapel gaan inkrimpen, verhuizen of innoveren. Het gaat onder meer om de Kop van Schouwen en de Ierse Kemoer. In Goes is gisteravond een 19-jarige man gewond geraakt bij een steekincident. Dat gebeurde in de buurt van het asielzoekerscentrum. Het slachtoffer is overgebracht naar het ziekenhuis. Een verdachte van ook 19 jaar oud is later aangehouden en zit vast. Een ruzie eerder op de dag was volgens de politie de aanleiding voor het incident. We hebben zojuist een proefles Musical Lab gegeven. Dat is de nieuwe musicalcursus die we bij Toonbeeld op gaan starten vanaf september. We hebben gewerkt aan zingen, maar ook inleving. Waar gaat het nummer over? Welke emoties komen daarbij kijken? En ja, hoe breng ik dat over aan het publiek? Dus we gaan nu eerst beginnen met echt een cursusjaar. Natuurlijk sluiten we dat af met een toonmoment. Want ja, je moet aan het einde ook kunnen laten zien waar je een heel jaar lang aan gewerkt hebt. Maar voor de lange termijn is het wel de bedoeling dat we ook producties gaan opstarten die we dan in het theater gaan spelen. De nieuwe opleiding wordt mogelijk gemaakt door een subsidie vanuit de Rabobank. En de hoop is dat dit een structurele bijdrage blijft, zodat de opleiding kan blijven bestaan. Als je aan musical wil werken, aan die 3 disciplines en je wil beter worden en je wil persoonlijk groeien, dat is niet van, oh ja, dat doe je 1 jaartje en dan kan je het. Dus ja, we hopen zeker dat het hier een vaste plek krijgt in ons aanbod. Goedemiddag, welkom in Queen's 33. Voor de Zeeuwse chefkok Edwin Menu was het een grote verrassing toen zijn restaurant in mei werd bekroond met een 2e Michelinster. Nu het nieuws is ingedaald, kijkt hij terug op een turbulent jaar en de bijzondere uitreiking. We weten dat we iets leuks doen en iets unieks, maar het zien aankomen hadden we niet verwacht. Nee. Dat was eventjes onwerkelijk. Het restaurant in Knokke heeft de afgelopen jaren een grote transformatie doorgemaakt. Bijzonder aan het nieuwe concept is dat het diner een reis is door het pand. Kijk, hier ontvangen wij onze gasten in onze aperitiefbar voor een eerste aperitiefje met enkele amuses. Ik pak ze eigenlijk mee door eigenlijk heel het restaurant. Dit is het centrale restaurant. Mensen gaan mee naar de keuken, ze krijgen een rondleiding in de keuken ook. We eindigen terug in een soort smoky cigar bar met een beetje jazzmuziek zo. Maar het afgelopen jaar lag de focus van Menu niet alleen op het restaurant. Ik heb een moeilijke periode gehad met mijn vrouw die borstkanker heeft gehad van het jaar. En dat is toch heeft een grote impact gehad op ons gezin en op de werking van het restaurant. Maar we hebben altijd het restaurant doorgedaan en ondanks dat ze bestraling en chemo had, stond ze 's avonds in de zaak. Dus het was allemaal een intense periode. Nu het beter gaat met zijn vrouw, kijkt Menu weer naar de toekomst. Ik ben altijd kleine stapjes progressie te maken en altijd ietsje beter te doen. En het gaat niet zozeer over het niveau, maar het gaat over mensen een beleving geven, gelukkig maken. Daar haal we het meeste energie uit.
Het Delta Weekend, een van de grootste zeilevenementen van Zeeland, is neergestreken in Zierikzee. Ooit was het Delta Weekend een Delta Week. Met meer wedstrijddagen en ook meer inschrijvingen. Maar de sport zit al jaren figuurlijk in zwaar weer. Je ziet dat het wedstrijdzeilen met grote jachten, dat is over de hele linie is dat minder geworden. En wij houden wel eigenlijk de inschrijving de laatste jaren zo standaard op een bootje of 60 stabiel. Dus wij vallen weinig terug. Je ziet dat andere wedstrijdweekenden harder terugvallen. Dus we doen het eigenlijk redelijk goed. Als de boten deze zaterdagochtend op de Oosterschelde zich klaarmaken voor de start, komt het Delta Weekend ook even letterlijk in zwaar weer terecht. Het onweert en iedereen moet terug naar de haven. Ik denk dat het de enige juiste beslissing was. Want met de onweer weet je nooit wat er op dat moment kan gaan gebeuren. Extreem weer is het, bijzonder. Temperatuur heeft de invloed. Dus ik denk dat de wijze beslissing is. Gewoon wachten en dan uitstellen. Is dit ook een beetje gewoon part of the deal bij zeilen? Dat hoort erbij, ja, dit ja. En dan moet je op anticiperen. En dat proberen wij in ieder geval zo goed mogelijk te doen. Uiteindelijk werd er vandaag vanwege het weer helemaal niet meer gezeild. Morgen wel. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.